Wim Suurbeer was de vaste rechtsback van het grote Ajax uit het begin van de jaren 70. De ploeg waarmee hij alles won wat er te winnen viel. Johan Cruijff tilt hem omhoog. Suurbeer was een moderne verdediger. Technisch en tactisch vaardig, bikkelhard en zeer snel. Uitermate geschikt voor het totaalvoetbal waarmee Ajax de wereld veroverde. Zwart en die schuift hem door en Suurbeer kan gaan. En de Italianen zijn het spoor weer bijster. Daar is de voorzitter! Oh! Suurbeer speelde in de Ajax-jeugd samen met de 2 jaar jongere Johan Cruijff. Hij maakte zijn debuut in januari 1964. Ruim 13 jaar lang was hij niet weg te denken uit Ajax 1. Vaak werd hij de tweede rechtsbuiten van Ajax genoemd, als er weer uit een van zijn voorzetten werd gescoord. Zelf scoorde hij zelden, maar de keren dat hij doel trof was het belangrijk. Zoals in de halve finale van de Europa Cup in 1971 tegen Atletico Madrid. Met die goal schoot hij Ajax naar de finale op Wembley. Zijn belangrijkste voorzet gaf hij in de Europa Cup finale van 1972 tegen Inter. Bij een stand van 0-0 op, natuurlijk, Johan Cruijff. En de kans voor Cruijff, de goal! Ja! Wat een wissel daar! Twee maal achter elkaar door dit Ajax gewonnen. Ook in het seizoen 72-73 was de rechtsback weer van grote klasse. En opgekomen daar Suurbeer. Hard schot. Schot van Willem Suurbeer. Dit is toch een zeer groot moment. Zijn erelijst als speler is indrukwekkend met onder meer 3 Europa Cups, de Wereldbeker en 7 landstitels. Suurbeer kwam 60 maal uit in Oranje en nam deel aan de WK's van 1974 en 78. Buiten het veld was hij een levensgenieter en een grappenmaker, maar binnen de lijnen een winnaar. Dat bewees hij in 509 wedstrijden voor Ajax. Alleen Sjaak Zwart speelde meer duels. Wim Suurbeer. Schot Wim Suurbeer! Oh! Is het doelpunt of is het niet? In 1977 vertrok Suurbeer bij Ajax. Via Schalke en Mets kwam hij in Amerika terecht, waar hij zijn loopbaan afsloot. In 2019 zag hij zijn oude teamgenoten van de gouden jaren 70 weer terug. Hij onthulde de wand en het borstbeeld van Johan Cruijff, de speler met wie Suurbeer zulke grote successen behaalde. Wim Suurbeer was 75 jaar.